Wat is er nou zo mooi aan een man? Nou, mooi in de natuur, hè? In de vrije natuur. En dat is omdat de boeren die hadden zo'n hekel aan. Want ze maken de hele sjerre stekken. Goeiemorgen. Ik ben van Heer van Omroep Friesland. Ja. En wij maken een heel lied, tenminste niet hebben wij. En daarbij maken we een videoclip. En daarbij zie ik wat mensen die even in je zin uit het versje playbacken. En al die versjes, al die stukjes zetten we achter de grond en dan heb je een clip. Komt-ie! Het werk is dierlijk, ik wil weer vrij. Zo naar dat. Dat ligt er aardig op, ja. En dan komt-ie! Het werk is dierlijk, ik wil weer vrij. Zo naar dat. Nou, schitterend. Fantastisch, hè? Jo, binnen. Zo. Ja, Ja, ja. Ja, de ster van het heel lied. zeker. Ja. Nou, dat is jongen, protten naar. Ja. Ik heb protte reacties horen. Ja? Ja. Ja. Protte bellen. Maar wat zouden de mensen dan? Ja. Ik wie heel die doen zwaaien met handen zijn ze. Het werk is dierlijk, ik wil weer vrij. Zo naar dat. Komt u weer? Ja. Het werk is dierlijk, ik wil weer vrij. Zo naar dat. Het werk is dierlijk, ik wil weer vrij. Zo naar de malak is naar mij. Het is een heerlijke dag. Tja, deze is niet gesprongen. Tja, deze is gesprongen. Ja, zit er hierin? Nou, dat weet ik niet. Dat zullen we even bekijken. Oké. Ja, Je mag wel Fries praten, ja, ja. Tja. Tja, daar zit hij. Ja. Je hebt hem te pakken. Zeker. Tja. Tja, dan ga ik hem voortzet. En dan komen ze daar aanrennen. Ja. En tja, dan wat is dat? Klepje omheen. Ja, En daar heb je ook nog wel een. schitterend. Wat is er nou zo mooi aan een man? Nou, mooi in de natuur, hè? In de vrije natuur. En dat is omdat de boeren die hadden zo'n hekel aan. Want ze maken de hele sjerre stekken. De hele sjerre. En zulke grote bulten. Dat komt al hier in de riel voor. Oké. En de kuil. Nou, zullen we daar even. Daar hak ik niet in. Tja. Maar ik vind het wel een beetje zielig. Nee. Dat beestje zit ik even in de vrije natuur. Oh. Tja. Dat is het hoentje aan het blaadje. Het hoensje? Ja. Kom kaas even zien, het hoentje. Dan kent iedereen mooi mijn blaadje. Nog een. Nou, Ian. Maar heb je dan ook een beetje een hekel aan man? Ja. Ja? Ja, ze maakt je de hele sjerre stekken. Anders maakt ze stekken. Jo, klinken maar fel. Ja. Dit is weer het hoentje. Tessa. Tessa. Tja. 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 Tessa, hier. Tessa. Apart. Zie ik aan Anja, jong? Tessa. Tessa. Tja. Zie je, jong? Ja. Hier. Ja. Tja. Oh. Tja. Apart. Tja. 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 Ja. Ja, apart.
Hij bent er wel blij van, hè? Pieter, je wordt het er heel dag mee. Wat ze beslist aan ze oppakken, want hij wordt het oninje was je. Zo mooi vindt het. Ja. Oninje wij. Prachtig. Ja, omslepen een boadje en rally, hij vindt het prachtig. Dus dat heb je gemeen. Je bent beide gek op deze man. Zo speelt hij eerst al. En de boer heeft blieft mij. Ja. Jouw mooi, jong. Oh, shit. Jere. Had het nog in de gaten. Ja. Nou, dat weet.